luistert naar de Vrolijke Strijders Eindejaarsmarathon. De Vrolijke Strijders, de Vrolijke Strijders. Met nu Tinus de Omega. Nou, een bijzondere goedemiddag, hè? Dit zijn voor jullie nog steeds toestellen de Vrolijke Strijders. We hebben er nog weer een paar verzoekjes gekregen. Die zullen we er een bij zoeken. Dus jij bent een vrolijke strijder. Ik ben een vrolijke strijder, ja. Klopt het. Ja. Wat houdt het in? Nou, dat houdt in. Ik ben altijd met 14 man. We gaan een hele groep. We draaien dag en nacht. 24 uur thuis. 24 uur dag. En hoe lang is dat? En dat is vanaf 13 december tot een aard is data die jongens om 6 uur. Wat is zo mooi om dit werk, om dit te doen? Ja, dat is de actie die je doet, hè? Ja. Ja, dat vind ik prachtig. Ja? En dan kom ik wel hele leuke reacties bij. Waarom? Ja. Dan zeggen ze, oh heer, die man, ik ben met die mooie zwoele stem. En dan hebben ze door jou. Dan gaan ze door om mij. Ik had lezen zelfs een keer meemaken. Toen stiek ik met een wild vreemde te praten. Die zei, ik ken die, maar die zei, ik weet net waarvan. Die zei, wat doe je voor werk nou jongen? Ik zei, ik ben al uit werk bij. Die zei, zes doe ik bij de zender. Ik zei, klopt het, bij de strijders. Wist hem. Die zei, ik herken die jongen stem. Ja. Ja, dat heb ik wel eens. Dat als ik goeietje meestal zie, is het misschien dat ik je maar ja. Ja. En we gaan een hele leuke groep. Het klikt al je, het past al je binnen, man. Nou, de enige wat we dan, het rare wat er bij ons zit, of wat altijd nog, dat is Albert. Albert had ik altijd busdraaien, de bever. Nou ja, die is er gewoon noodlatig ongeval, maar met bijen die om het leven kwam. Met bijen? Ja, met bijen, ja. Hier weer aan het werken, ze zijn met minikraan ontgraven. Stond een put plaatsen, hier is nog een haap in de berm en er zit een zwerm bijen en die had hem in één gepakt en een kwartier later weer gebeurd. Doe je dood. En die jij ik altijd bij. Ja. Dus het is wat maar een lach en een traan. Het is mijn lachen en tranen, inderdaad. Ja, dat gebeurt ik. Ja. Even een verzoekje. Het huis dat tussen de rozen stond. Speciaal voor Lady Henny. En heb je ook een bijnaam? Een bijnaam. Ja. Mijn zendernaam, dat is de Omega. De Omega. De Omega. Ik denk de Alpha en de Omega. Nou, de Omega, dat is het einde, hè? Ja, Nou, dat is alles loopt, toch? Beter naam kost die nooit wenski als wel. Toen kreeg ik Omega van maken. En die jaren stikt nergens. Nee, en toen later een keer, toen wie ik op de radio ontlusten en dan weer een Omega uit van je waarden. Ik denk, hoe kan dit nou? Ja. Ik die man bel, ik zeg, hoe komt het aan die naam? Nou, hij zei, ik had toevallig een Opel Omega. Oh. Zo ben ik aan die naam gekomen. Nou jongen, ik zei, alle plezier. Hoor maar. Ja. Dus er zijn 2 Omega's. Toen in de dwamen, die horen gaan we later nooit weer. Nee. Als je een auto had stuk werd op een oren kregen. Ja. Dam, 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 diddely, dam, dam.